staan drie grote shovels op dit stuit. En er wordt al een heel soort water in bakken gegooid. En dat is net al in de wetter. Ja, ik word trouwens überhaupt wierd, mag ik zeggen. Want het ruimt ik nog eens een keer door de ziekte. Maar ik zal eens even zien wat hier eigenlijk gebeurt. In deze bak. Goeie. Goeie. Wat komt er in deze bak op dit moment? Nou, we gooien hier nou water in. Dat uit de brandkraan komt, zeg maar voor op het dik. En dat wordt hierin spuiten. We zijn nog met 2 slangen aan de gang, rechtstreeks op een brandkraan. En nou ja. De Sjosterbol, daar liggen ijsklontjes in, ijsblokken. Ze zijn hier al aan het onderjaan geweest, maar bij de meesten bij de kleding stap je. En dat weer koud. Dus als dit op de hoed krijgt direct, dan is het lekker koud. Ja, dit is verschrikkelijk. Dit loopt vol met ijs, maar dit nog wel voller meestal, want anders gaat het dadelijk mis. Ah, dat is het. Wist je wat het is? Tik er even om, want ik hel hem eruit. Ja, hij moet hem eruit hellen. De slang gaat er nou uit. Maar hier, misschien kan de camera dat ik zie, hier zit nog zo'n bak die het helemaal vol met ijs en water zit. En ja, dit rint echt een beetje uit te halen, heb ik het idee. Want het hele parkeerterrein zit hier intussen vol met omroppers. Die het al je meid zullen aan deze actie. Femke, kom er eens eventjes bij. Dat is mijn Noel-koord, Jan Dirk. Ja, daar ben ik bang voor, Femke. Ja. Betekent nog eens wat naar Willem. Ik zie nooit wel wat op een radio, want Willem de Vries bij me. Ja, maar zij begon ermee. Ik begon over roze riestroken op de Engelse snelweg. Dus soms is het dat het veiliger wordt en ze begint over ALS. Ja, joh, dat is een kronkel, daar koe ik niks mee. Nee. Maar hier is een beetje een idee, waar zit er mee dat dit gebeuren zou? Totaal net. Ik bedoel, ik zie hier nou de brandwacht, ik zie hier 3 shovels, ik zie hier al je collega's en een heel soort mensen. Dit zie ik echt nooit verwacht. Ik ben echt wel een beetje overweldigd of zei je toch. Ja. Ik zal eens even een lied rond zien maken. Misschien rest mij. Tieten, Dodo's daar tot mij. Ja. Collega Tieten Seijens, collega René Kastner, doe ik mij. Ja, wist, ja, dit is een geweldige uitdaging en als u dat vregen wordt en het is van zo'n goede doel, dan doe je dat. Ja. Hij is een beetje omkleid. Nee, dit is wat ik Joert hoor hier, maar ik heb wel verdroeging mijn naam en ik heb mijn reddingsboei mee. Hè? Oh ja, ik zeg het ja. Een liedje flesje Sonnema, dat zit op dit stuit in de reddingsboei. Nou ja, voor het moment dat het echt koud wordt, dan hoop ik dat ik letterlijk mijn reddingsboei word. Ja. Dus eens even zien, waar is Willem? Wat registreert dit al? Nee, nou, dit is net te regisseren, Jan Dirk. Femke, ik ga even naar een van de... Waar is het jonkje? Neem de cameraman even mee. Ja, hey, doe eerst Jilt bij die, zeg ik. Ja. Hoe is het? Hielke. Ja, ik pak even de cameraman. Dan mag je even van televisie zien wat je doet in die blauwe hamer. Hoe vol is het? €4. Ja, dat vind ik fantastisch. Doe er maar in. Speciaal voor alles. Wat prachtig net. En gisteren ik onder dat ijswetter zitten of net? Ja, denk het wel. Ja, Jan Dirk, dit is inderdaad net te rechtsen. Oh, nou, gooi er maar in. Oh, begint je nog meer te spelen. Ik doe mijn eerste Jiltronde gewoon. Ja, dat lijkt me een heel goed plan. Willem had een blauwe hamer bij hem. Daar zit nu al een flinke bedrag in. Ja. En we hebben volgens mij nog een bedrag te goede van Sander de Rauwe. Maar we dat nou ik bekend uit? Zullen Want we dat Sander dan zit hier achter. Sander. Sander en zijn broer, kom er even bij. Want je hebt hier nog wat te goede voor de stichting ALS. Oh ja, dat is ook zo. We hebben zijn dat het net gaat om het grote bedrag wat we ophellen. Maar toch, elk bedrag is mijn naam. Wat kun je een bekendheid zien? Nou, we kunnen bekendmaken. Wij zeiden gisteren, we gaan 100 sponsors zoeken voor €10. Toen belde Dirk-Jan, die zei, ik doe ook mee. Ik zei, nou, dan moet het 200. Maar dat is wel heel veel. En we kunnen bekendmaken, wij hebben meer dan 200 man. En vrouwen uit heel Friesland omgeving die meedoet. En we hebben in totaal, Dirk-Jan, hoeveel euro? Bijna €3700 en het geld stroomt nog steeds binnen. Nog steeds €2300! En je komt nog steeds meer binnen, jongens. Dus wij kunnen niet meer terug. Dat is echt wel duidelijk. Ik ben echt een beetje sprakeloos. Nou, was ik wel. Ik had dit echt nooit verwacht. Jemig, we En er komt nog volle meer in de amer, want Willem die rent maar die amer om. Ja, we moeten nog even watsen trouwens, want het ijs is nog wat te dik. Dus we moeten nog even praten. Ik ga nog even naar een van die... Zal ik even naar boven touwen? Ik moet nog even naar een van die machinisten terug. Want die ben hier mij, die bij de shovels kwam. Ik zei, die bak Jilt wordt al. Ik zal even zien. Goedemiddag. Ja, ik ren even zo'n... dit is toch wel jeugdsentiment voor mij. Ik ga hier in de wegenbouw werken en dan mocht ik wel zo'n ding draaien. Dit is wel mooi werk, hè? Ja, is prachtig. Hoe is het, jongen? Jorin Bouw. Van waar bent u? Westra, Friendship. Ja, je zit nog meer man van de KWS. Zit je naast, zit je nog Hiemstra, Leembril. Oh, daar had ik nog present bij die. Jazeker, een collega van mij, Giesbert, die had me een present, jong. Ja. Onder de skaft en van mezelf. Ken je hier die amer even aan, jongens? Want deze jongen wil nog doneren. Waar kun je die amer even aan? Ja, zo zeg je dat hier. Die amer hier op de grond stellen. Ja, dankjewel, jongen. Nou, jongen, gooi er gauw in. En dit gaat er al in de ALS. Fantastisch dat je hier binnen, jongen. Dankjewel alvast. Graag dingen, hartstikke mooi. Dan staan we wel voorzichtig. Met een voorzichtig. Ja. We kregen een heel probleem mailtjes binnen, want de mensen die in de bak voor veiligheid. Maar ik zei, ik heb wat ervaring met dit soort dingen. De kist die bak heel voorzichtig een beetje kantelen, hè? Ja,
een beetje rekening. Sparrius. Best genoeg. Dankjewel, jongen. Mooi, dan ga ik weer naar beneden toe. Jan Dirk, waar best, jongen? Ik steen je voor die, jongen. ik heb wat voor die. Oh, mooi dan. Mag ik het eventjes op de U testen? Oh my god. Dit is wel echt te koud, hè? Dat Ik ga nog even naar de orde machinist. Ik weet dat ik de jaren ben. Want ik wil die man toch even bedanken. Ja, het stoort wel behoorlijk, Willem, ja? Dus ik weet net zeker als het helpt. Ben ik de jaren of net? Ja, heb jij Hoe niet is het? precies. Kees. Bedankt voor die komst. Ja. Doe het aan wel voorzichtig. Ja, zeker. Ik ben altijd voorzichtig. Mooi dat is de beste, mooi dat is mij doet. Oké. Ja, je hoort even kwart, Joert. Want de verbinding is net al te goed, Look. Nee. Ik zal hier eens eventjes zien wat hier staan. Trui met zijn kleren in mooie rode jassen. En die binden net samen, want er staat op het Nederlandse Rode Kruis. Klopt. Ja, wij zijn gevraagd om erbij te zijn voor de mensen die eventueel onderkoeld raken straks. Voor de warmte weer te voorzien. Ja, en wat is dit gevaarlijk, wat we hier nou aan het doen zijn? Ja, mensen kunnen het koud krijgen. Dus ja, er zit altijd een risico in. Maar wij proberen daarna weer zo goed mogelijk op te vangen iedereen. Ja, wat hij hem bij hem? Ik zie folie. Ja, isolatiedekens om de warmte straks weer te voorzien. Dat ze weer wat kunnen opwarmen. Ja. Nou, dat is in elk geval clear. Dus hebben we folie mee met zijn kinderen dus even inpakken als ze het koud hebben. En maar eens even bij de bak zien, Willem. Want je zit hier van de bronwacht. Te gek door met de binnen trouwens, dankjewel. Ah, graag niet. Nou, welke afdeling ben je? Wij winnen van Noordwest-Friesland. Noordwest-Friesland. En dat is bij jou ook een beetje. Fantastisch. Nou, we bellen je min voort, spontaan reden om hier te komen. Maar even hoe het is, want we zitten nog bij zo'n een van die shovels. Het is weer nog wat de bot ook, hè? Nou, wist je wat het is? Het water is hartstikke koud, want het komt uit de kraanwei, of uit de leidingen uit de dikwei. En dat is 400 natuurlijk. Ja. Dus in feite bevriest het direct. Dit is gewoon een oplossing voor de Elfstedenkraan. Ik bedoel, de herst het ei van Columbus uitvoeren. Nou, ik geloof het echt, ja. Oh god, dit wordt nog wat, jongens. Het mat veilig, dat vinden we heel belangrijk. Wat moet je hem nou nog doen om het veilig te meten? Nou, wij proberen nog wat. Die ene shovel die houdt nog een brood ijshoer aan de oren. Daar komt aanstaan nog wat water bij. We proberen nog zo volle mogelijk stikken te slaan. Ja. En wat werd ze dus direct om denken maakt, en dat is voor hem natuurlijk, dat er net maar in een grote klap al naar beneden komt. Want een liter water is 1 kilo. Ja. En dit binnen, nou ik denk dat het zo'n haast 5 kub is. Ja. Dat is 5000 kilo. Dat kan net je krijgen met het ding. Nee, we gaan maar dat is even goed regelen, dat even goed komt. Sjen dat ik hier nog even omheen klimmen kan. Eventjes, het rutsie gaat al liepen. Dan pak ik mij hier ergens beet. Ik moet even naar de andere kant. Ik weet net dat de camera dat rijdt, maar dat hoop ik dan maar. Dat is ik net al op de radio, maar ik op de televisie. We moeten eventjes wat veiligheidsinstructies maken, Jan. Want dit maakt net in één keer dadelijk hoe de meesten beginnen. Ik krijg van de bronwacht, we moeten eventjes wat veiligheidsinstructies maar jou nemen. Die bak, die maakt dadelijk net in één klap om. Oké. Dus maak voorzichtig een beetje hoe het rond want als die mensen dat ijs in één keer op hun dak krijgen, dan krijgen we echt ongelukken. Wij zijn altijd voorzichtig, ja. Dus dat heb ik maar jou regelen. Dat doen we nou ook. Ja. Dus Willem kan er dadelijk veilig ondersteunen. Ja. En al die andere collega's ook. Ja, nou goed. En dan moet je die instructies ook weer geven. Hè? Mooi. Nou, dat is al verst regelen. Dan klim ik weer naar onderen toe. Dus even zien dat ik daar weer veilig uitkom. En ik weet net dat Willem mij nou nog jet. Ja, doet mijn microfoon het nog? Ja, zeker. Nou, toen mij juist, dan doet mijn microfoon het nog. Ja, de drie shovels stenen haast clear. En dat is dus de vraag hoe vier we zijn. Maar volgens mij, Jan Dirk... We hebben een heel lijn, hè? We hebben een heel lijn staan, jongen. En ik herinner wel even wel. Ja, ben er al in clear voor? Oh, dit is wat. Oh. Net te heeg. Jongen, wat een prachtig gezicht. Zet de televisie, jongen. Het wordt nog herhellen trouwens, hoor. Komt er nog wel op YouTube, als je nou van de radio zit. Ik had geen idee hoe let het is. Nou, we hebben nog een minuut als 10, Willem. Dus ik stel voor dat wij toch eens even een muziekje te arrangeren om hier wat mensen onder te krijgen. Het is maar een moment natuurlijk. Het mat veilig en nog eens een keer veilig. Ja. Dus daar wachten we nog even op. Ik zal even... Wist je wat klaar voor? Ja, we zijn er klaar voor en laat maar komen. Ja. Collega IJzer, die komt even bij me. Hoe vier ben je, IJzer? Ik ben hartstikke. De brandwacht die vult deze bak nog even met water. Ja. Want er zit er volle ijs in. Sans wat is dat we die even verdeeld hebben over de rest van de bakken. Dus als deze direct vol is met water, gaan de bakken hier omheen. Wat ze nou staan.
Nou. Ja, best er klaar voor? Hij is toch een tijdsplanning eisen? Nee, ik weet net hoe laat het is op dit moment, maar Nou, hebben we nog een minuut of 10. Redden we dat? een minuut of 10. Zus, ik ben nu aan het vullen, ik ga in de bakken omheen, dus ik ga ook 12 minuten. 12 minuten. Oh, Dan fantastisch. zal ik eens even inventariseren water al je Maar uit zie je trouwens? komen. Maar zie je dus even, zie je? Ja, je was de zwembal aan mij. Ja, lekker hè, heerlijk. Beginnen maar hè. Collega Arjen, bist u er klaar voor? Ja, ik denk het. Ik weet het net, Willem. En dan heb je mij een doekbril. Ja, ik denk dat het is misschien wat extra warm, ik weet het net. Maar je kon er wel heel gek van praten. Was het nog kort? Ja. Fantastisch staan, doe dat. Wij herkennen René, de er was een speakerbroek op. Er was wel een reddingsboei mee. Ja, ik heb er reddingsboei bij. Ik hoop dat dat niet redden zal. Wat een happening, hè? Ja, maar volgens mij zit er volle meer ijs als wetter in. En dat is de bedoeling net, toch? Nee, maar de brandweer en iedereen is bij, wist het pas dat het veilig is. Er hoeft net nog in te zitten. 2 uurtjes of zo. Ja, nou zei iets, ja. Nou, we zullen het al eens zien, Jan Dirk. Ja, Arjen, dat is daar nog. Arjen de Boer. Ja, hallo, ja. Ik dacht, ach ja, Willem ik net. Het is voor het goede doel. Daarom, ja. En dus eventjes hier, Hugo van de Vormjouwing, dacht ik mooi. Ja, ik ben krek beslet, maar ik ben bang dat het een heel slechte keuze is, maar ik heb een shieldje in. Ja. Hajo, dat is toch mooi. Hajo Bootsma. Ja, ik doe maar mee. Ik heb van de morgen ben ik aan het fietsen geweest, ben ik tot het bot aan weer draaien, dus het kan net vol wat minder worden dan dat. Nee. Nou, ja, ik moet eens even tellen. Ik vind het altijd zo moeilijk om een ijskatting te maken van het aantal meesten dat mij doet. Maar ja, als je het zou zeggen, wat denk je, 30, 40, 50 meesten die er dadelijk onder staan gaan. Die shovels maar hun bakken gaan op dit stuit omheen. Er drupt al wat water uit. En ja, op dit stuit zeg ik een heel soort water eruit drupt met een soort meesten daar omheen staan. En Willem, die zit in zijn oranje t-shirt daar vooral. Die houdt nooit zijn dat het omgekeerd. Jan Dirk, Ja, ik steer. neem het door, want ik mag mijn microfoon even deel lezen. Ja, jou die maar om mij. Oh, ja. Ja. Het is als vier. Maar als de centen hier staan zitten, ik doe de microfoon even in de bak van de centen. Ik hoop dat dat vertrouwd is. Willem die koppelt hem zelf aan. Dus die heeft nou net meer wat er gebeurt. En dan zit er een groep mensen onder de shovels. Eens even zien. Maakt er nog meer mensen bij onder? Maakt er nog meer mensen mee? Dat stel ik mij. Hij doet het net. Nee? Oh jongens. Er komt een hele berg water naar onder. De bakken die kiepen nou om. Voor al die collega's heen. En het is verschrikkelijke koud, heb ik het idee. Joline, een eerste reactie. Heerlijk, lekker koud en een warme douche. Voor al die mensen die bij ALS geconfronteerd worden, echt weer. Ja, fantastisch, echt. ALS, ja, ik hoop dat er nog volle meer mensen volgen en doneren. Dit is echt fantastisch. Ja, dus is er wel heel koud uit. Ik heb het koud, maar van binnen hebben we het water. Dat is het belangrijkste. Arjen, kom er eventjes bij. Ja. Die eerste reactie. God. Oh, hoor, ik snel wat. Ik ben nog aan het aantellen. En die smiekt een beetje jou er al beneden. Het is koud, Jan Dirk. Ja, Tieten, die reactie. Het valt heel wat aan. Nee! Willem, kom erbij. Willem, hoe ben je het? Femke. Waar is Femke? Femke. Want die zit daar onder het folie. Femke, kom erbij. Femke, kom er even bij. Ja, want Femke begon erover natuurlijk, hè. Femke, kom, ik moet haar warm horen. Dit is koud. Jezus. Maar ja, ik ben echt heel blij dat we dit dier Ik hebben. ben zo trots op haar. En ik geloof dat dit ongeveer in de buurt komt van wat je villen uit je ALS had. Dat je zeg maar niks meer villen, zeg maar. Wat heftig. Maar ik ben echt zo blij dat ik het dier heb. Ik hier prot verwachten, maar dit weer heftiger dan ik echt voorspeld hier. Ongelooflijk. Wat een ongelooflijk intens gevoel. Het is skrikst. Ja, dit is net omschreeuwen. Jan Dirk, jongen. Denk jou naar binnen, of klommers. Dankjewel. We did it. Woehoe! En Geert Vertuin, hij kon er helaas echt niet bij wezen, maar dat is ook een van ons stichters van het verhaal. Yes! Even een stukje folie van het Rede Cruise. Ja, speciaal graag. voor Willem. Hij wordt even mooi inpakt. Ik ben zo super trots op iedereen. De machinisten en al die mensen die hier binnen de brandwacht, mag ik even zeggen. Dit is echt fantastisch. Dankjewel. Kunnen we die meesten nog even bij elkaar krijgen? Ja, misschien is dat wel mooi. Kun je daar Ik komen? zal eens even Ik ribbel even bij die mij. Want hier staan heel veel mensen die hier om die in hebben om deze actie. Man, kom er al hier eventjes bij. Een beetje naar voren. Dankjewel alle, ja. Fantastisch. Wacht even zien, jongens. Dit is al hier bij elkaar gebracht met je dan. Dankzij de showvolmeesken, de brandwacht. Je komt ook nog door hem een bril in. Je kunt het schelen. Die had ik voelen, die had niet verleden, maar ik doe ook even wat Jill, jongen.
Oh, je wilt spontaan nog eventjes een donatie dienen. Dat is vanzelf fantastisch. De beurs komt al eventjes hier en daar zit er toch wel een aardig bedragje in. En dat optelt maar die zo'n €300 van de man van... Wat een stunt, hè? Echt geweldig. En ze even naar die machinisten, want die gaat u toch even. Jongens, dit is een van de machinisten. Dit wie gentle. Dankjewel. Ja? Hast je enig idee hoe heftig dit weer? Nee. Dit was, ja, wees maar blij dat in dat hokje zit. Mooi weer lekker warm. Maar Ja. ik ga kageltje mee. Ja. Hij had dat kacheltje een beetje overzaten. Kom er even bij, want er is nog een vrouwelijke machinist. Dat vind ik hartstikke leuk trouwens. Dankjewel. Ja, alsjeblieft. Ja, dit weer heftig, hè? Ja, dat denk ik ook wel. Ik Ja. ben blij dat ik daar net zie. Ik word fantastisch dan erbij weer, jongens. Ja, ja. Dankjewel. Dan wil ik nou even wat doen. hier. Nou, dit is het hartstikke mooi. Bronwacht, dankjewel. Dan doneer ik ook nog even wat, ja? Oh, er komt nog meer bij. Alsjeblieft. Wat het om gaat, jongens, dat stiert en valt natuurlijk bij de aandacht die er aan jong werd. Dus dat is de stichting ALS. Ronald Wieren, en ik denk dat hij het voorbeeld ook is van, nou, ik denk toch wel een ziekte die je te pakken gaat. En ik denk dat we met z'n allen, net alleen voor deze ziekte trouwens, maar wel goed is dat we het eens een keer bestelstellen. Ik ben mijn stemmers kwijt. Wij moeten haar nog presenteren, hè? Ja, het is toch een goede Ik weet keuze net dat dat ik ik zei zoeren, hè, Jan? er net bij ondergang. Nee, dat hebben we voor de operatie. We waren al bang dat het heel heftig wordt. Zo. Dus vandaar dat ik zie Jan Dirk zijn. Doe dat net mij, doe praat maar even. Hoe gaat het met die Femke? Ik had echt koud. Nou, ik? Ja. Waarom droog je die net even aan dan? Ja, dat ging ik nou ook doen. Maar ik En dat geldt ook voor jou, Willem. Het is mooi geweest. Fantastisch. Ja, Ik mooi, ben sprakeloos. mooi tussenslot liep het mij voor deze Simmerie Friesland. Ja. We gaan nog 2 uur terug. Dan zit ik eens even naar de mailtje die we van de Simmerstand gekregen hebben. Ja. Zoals het gaat creëerd in deze kjeld. Wie had het aan zo, jongen? Ik zet me je opdroeg en ik hoop ik aan nog stem ha. Maar ik kom aan voorbij die. En Slayer, werd dat de Simmer single, joh? Ja. Nou, ik denk dat ze wel net op stembeur. Maar ik mocht Slayer roepen, joh. Dus Novo. naar binnen doen. Ja, ben scoort. Kom op, de kolommen gaan. Willem en Femke die gaan naar binnen, die beziek je haar een beetje om te klaaien. En ja, zo komt er een eind ik alweer dit uur van Simmerie Friesland, maar we memoreren het al eventjes. Er komt nog meer. We hebben nog 2 uur Simmerie Friesland, maar dadelijk naar 4 uur onderhoren ik het laatste regionale nieuws. Dus zullen we even naar het waar zien. Ik ben nou ook heel trofjekken helaas, want ja, het waar is zodanig hier bij de studio van Omroep Friesland dat er nog wel eens een iets ruimbuiken weer. Maar ach, dat is net slim. Ik ben lang net trofjekken, dus ik neem die petje al als ik dat op heb zo. Al voor Willem de Vries en voor Femke de Walle en alle andere collega's die hier onder het ijswetter staan, onder de bak. Doet de bak niet kiepen. Ja, misschien ga je maar eens op televisie, maar ze zijn echt wel skakt door hoe koud het weer. Dat is, nou ja, hoe deze stunt dadelijk meer in Simmerie Friesland.